know, have you ever seen the rain? I want to know, have you ever seen the rain? Deze grote hit van Creedence Clearwater Revival staat ook op de playlist van het jarige koor Golden Delight. Zondagmiddag vierden zij hun 5-jarig bestaan in het Schubke met een compleet middagprogramma. We gaan dadelijk eerst met z'n allen koffie, thee en fly eten. We moeten te beginnen met vieren. En dan gaan we hier om 2:30 in de Mulder voor de mensen van de Mulder en onze fans gaan we optreden. 2 keer een half uur, tussendoor nog even pauze en dan om 4:00 is de afronding. Voor het koor staat dirigent Hein van Lange. Hij nam de baton al vrij snel over. Nou, ik wil ze meezingen. Doe gerust. Wij doen ons best om zo goed mogelijk voor jullie tegen horen te brengen. En ik hoop dat jullie er plezier aan beleven. Wij in elk geval wel. En we hopen dat we straks na afloop, we zingen ongeveer 2 keer een half uur, daartussen in een pauze, dat we straks na afloop kunnen zeggen van goh, wij hebben met z'n allen plezier gehad. Ik zou zeggen, veel plezier. Ik zat bij een ander koor en daar zongen wij heel divers repertoire mee. En toen werd er eigenlijk gevraagd van, goh, gaan ze koor beginnen? Zouden we niet de koor kunnen beginnen met Golden Oldies, oude liedjes. En dat is begonnen met onze oude voorzanger, zo noemde zij zich, Peggy Keizer heet ze inmiddels. En die is daarmee begonnen en die vroeg van, Hein, kun jij niet helpen? En na 2 keer zei ze van, ik heb het veel te druk, Hein, kun je het niet overnemen? Dan ben ik het over gaan nemen en vanaf die tijd ben ik dirigent van dit koor. Dus dat is, ja. En dat is heel leuk. En ik doe het al 5 jaar en ik doe het nog steeds met ontzettend veel plezier. Ik vind het een heel gezellig koor. Een heel betrokken koor met elkaar. En ja, de gezelligheid is gewoon top. Het repertoire bevat veel muziek uit de jaren 50, 60 en 70. Tijdens hun optreden komen onder andere de Beatles, Doris Day, Ricky Nelson en de Bee Gees voorbij. Golden Delight zingt in verschillende talen en genres en haalt hier veel enthousiasme en gezelligheid uit. Mensen zingen heel graag. Zingen geeft energie, zingen geeft een goed gevoel en dat krijg ik ervan, maar dan krijgen onze leden krijgen dat er ook van. En om dat een beetje te reguleren is het de tijd moet goed zijn, dus de timing moet goed zijn en het moet zo zijn dat je tegelijkertijd kunt beginnen en tegelijkertijd kunt eindigen ook en daartussenin ook nog proberen om 2 stemmen te gaan produceren. En dat lukt na verloop van tijd, ja. Het popkoor bestaat uit zo'n 30 leden. Maar de balans tussen heren en dames is, zoals oprichter Els Bloemen vertelt, Zeer slecht. De mannen zijn zwaar in de minderheid, dus bij deze, je kunt erbij. We zijn met 4 mannen, waaronder de dirigent. een paar extra stemmen kan het koor wel gebruiken. Na 2 sets van ruim een half uur mocht het applaus in ontvangst genomen worden en zat het jubileumconcert erop. Vervolgens gingen de leden nog samen naar Bruske voor een speciaal feestmaal. What will be, will be. Que sera, sera.